Ja, en de baan is vrijgegeven door de Westerwijler. We zijn hier onderweg met de tweede serie van deze 1800 klasse. En er is al maar als eerste komt hij voorbij de 22 van Sebastian Koolman. Ja, maar dit is Lemberg. Plekje nummer 3. Die zou van Jens heeft ook zo'n visje. Wil zijn eerste plaats veilig stellen. Deze is Sebastian Koolman. Dan de 500 van Sergio